Van Merenstaten met Bernadette Brinkman mag wat ons betreft binnenkomen. En even de baan verkennen en als ze dan zover is, mag ze wel beginnen.
We hebben, we hebben gekeken naar nummer 1, Femke van Merenstaten. Fijn voorgesteld, heel mooi constant beeld, heel fijn bewerkbaar. De stap is correct en fijn in de takt. Is af en toe iets afgepast, maar werd later steeds beter. De draf is fijn actief, zou af en toe wat ruimer mogen. In de draf en de verruiming nog wel een klein beetje moeite met de balans en het dragen. De galop zou iets meer mogen rollen, waarbij wel opvalt dat rechtsom wel iets beter is. En daar springt hij ook beter door. We komen op de volgende score, de stap een 7, draf 7,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, maakt het totaalscore van 77,5. Number 1, Femke van Merenstaten, de score is 77,5. We gaan door naar nummer 2, Iteke Yildau van der Brinkhoff met Marit de Vries. Marit, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 2, Iteke Yildo van de Brinkhoff. Ook fijn voorgesteld, Marit. De stap is vlot, mist af en toe wel een beetje schoudervrijheid, maar waarbij wel opvalt dat aan de lange teugel dat hij dan inderdaad wel beter gaat doorstappen en meer ruimte krijgt. De draf toont voldoende souplesse, mooie houding. In de verruiming ook nog wel wat moeite met de balans. En in de galop ook rolt voldoende, maar zou af en toe wel iets meer over de rug mogen. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 7, galop 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, maakt een totaalscore van 77 punten. Number 2, Iteke Yildo van de Brinkhoff has a score of 70 points. Nummer 3, vrouwtje van de Paters, Natasja Scholten. Als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
Gekeken naar nummer 3, Vrouwtje van de Paters. Ook fijn gereden, Natasja. De stap mist af en toe wat kracht, heeft wel voldoende tact en ruimte. De draf zou iets actiever mogen, blijft af en toe achter iets traag en heeft wel wat moeite nog met de verruiming. De galop valt wel positief op, voldoende sprong, heel mooi in balans, hele mooie overgang, drafgalop. We hebben de volgende cijfers, een 7 op de stap, draf 6,5, galop 7,5, houding en balans een 7, souplesse een 6,5, schakelen 7, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 77. Number 3, Vrouwtje van de Paters, de score is 70 points. We gaan door naar nummer 4, Goliath van der Benninger. Ingrid Schenk, als je zover bent, Ingrid, mag je zo meteen beginnen. Succes!
nummer 4, Goliath van de Benninger. Met Ingrid Schenk. Een paard met een mooie houding, maar mist nog wel wat kracht. Heeft in de stap voldoende tact, maar zou iets meer ruimte mogen hebben. Draf wel veel trit in de benen, maar zou ook meer hierin mogen dragen. De galop mist toch wel wat lichaamsgebruik en wordt nog vaak te loperig en mist daarin ook nog wel balans. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 7, galop 6, houding in balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5. Impuls 7 maakt een totaalscore van 74,5. Nummer 4, Goliath van de Benninger. De score is 74,5.
We hebben gekeken naar nummer 5, Henrike van de Zunne. Netjes voorgesteld, Marijke. Een paard wat toch wel heel veel moeite nog heeft met het dragen en de balans. En dat komt eigenlijk in alle gangen weer terug. De stap is wel actief, maar mist de ruimte. De draf blijft hij erg kort in de hals en ook echt heel veel moeite met de balans. En ook om hetzelfde ritme te houden. En de houding, en dan blijft hij ook inderdaad daarin dus niet constant. De galop, die rolt ook te weinig door de rug. En dan zie je ook weer te veel moeite nog met de balans. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 6,5, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Maakt een totaalscore van 68,5. Number 5, Henrike van de Zunne. De score is 68,5. We gaan door met nummer 6, Victoria van de Zomerstaten met Garissa Fieler. Als je zover bent, Garissa, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 6, Victoria van Zomerstaten, met Garissa. Een paard toch wel wat heel veel moeite heeft met de balans, wisselend in de houding. Toch ook met de overgangen terug veel moeite. Stap blijft kort, treedt wat te weinig door en mist hierin dus ook de ruimte. In de draf mist hij toch wel vaak de kracht en ook wel moeite om een beetje in het spoor te blijven lopen. Galop rolt hij wat te weinig en mist hierin lichaamsgebruik en lossigheid. We hebben dus voor de stap een 6, draf een 6, galop een 6, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakelen een 5,5. Impuls een 6 maakt de totaalscore van 65,5 punt. Number 6, Victoria van Zomerstaten, score 65,5. We gaan door met nummer 7, Douwina van Hickard, met Ibelle Vromans. Isabella, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
Naar Douwina van Hickaert met Isabelle, netjes voorgesteld Isabelle. Het paard zou in alles eigenlijk meer ruimte mogen hebben, blijft wat gehaast. Een snel ritme, ook vooral in de draf, actief, maar mist ruimte. Het ritme blijft hierin hoog. De stap heeft net voldoende tact, maar mist hierin ook de ruimte en de souplesse ook vooral. De galop zou meer sprong mogen hebben en mist hierin ook wat lossigheid. We hebben de volgende cijfers. Een stap een 6, de draf een 6, galop een 6, houding en balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 6,5, maakt een totaalscore van 76,5. Number 7, Douwina van Hickaert. De score is 67,5. We gaan door met nummer 8, Bonsje Aflien met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! Ja.
We hebben gekeken naar Bonsje Aflien, netjes gereden Jelmer. Een paard met heel veel go, veel houding. Stap blijft af en toe wat afgepast. Zou wel wat meer mogen uitschuiven, wat meer ruimte mogen hebben. De draf valt op door veel lossigheid, veel veer. Zou af en toe in de verruiming wel wat meer mogen dragen en heeft dan nog wel wat moeite met de balans. Galop heeft veel afdruk en zou iets meer die rug mogen loslaten. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 7,5, galop 7,5, houding balans 7, souplesse een 8, schakelen 7, impuls 7,5, totaalscore van 78,5. Number 8, Bonsje Aflien. De total score is 78,5. Rijproef nummer 9, Grace S. met Bernadette Brinkman. Bernadette, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 9, Grace S. met Bernadette Brinkman. Netjes voorgesteld, Bernadette. We hebben gezien dat het paard heeft wel een goed achterbeen, maar blijft eigenlijk in alles gewoon te veel neerwaarts. De stap is correct en actief, maar ook hier mist hij te weinig ruimte en te weinig souplesse. De draf heeft wat een vlug ritme en mag zowel in de draf als in de galop moet hij eigenlijk meer berg op. En in de galop heeft hij dan ook nog wat weinig balans. We hebben de volgende cijfers. Een stap een 6, draf een 6,5, galop een 6, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakel een 6, impuls een 6,5, maakt een totaalscore van 76,5. Number 9, Grace S. The total score is 76,5. 67,5. Ja. Oké.
met Age Okkema. Een fijn beeld, fijn paard om naar te kijken. Stap heeft hij wel wat moeite met ruimte en ritme houden. De draf is fijn actief, fijn bergop, heeft ook genoeg lossigheid. De draf voldoende sprong, veel balans en lichaamsgebruik al. We hebben de volgende cijfers. Stap een 6, draf een 8, galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5. Komt op de totaalscore van 78,5. Alsjeblieft. En de score of number 10, 78,5. We gaan door met nummer 11, Iris van de Irenehoeve, met Jelmer Chardon. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen.
hebben gekeken naar Iris van de Irenehoeve. Een paard met wel een mooi beeld. De draf heeft hij soms wat moeite met de aanleuning en de balans. Hij heeft wel voldoende trit in de benen. De stap is voldoende ruim en actief. De galop correct bergop, maar zou af en toe wat meer lossigheid mogen tonen. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7. Maakt een totaalscore van 77 punten. We gaan nu door met nummer 12, Hitte B van het Hakkenveld met Henk Hammers. Als Henk zover is, mag hij binnenkomen en beginnen. Succes. Oh ja, de score of number 11.
We hebben gekeken naar nummer 12, Hitte B van het Hakkenveld. Een paard met een hele mooie houding, goed bewerkbaar. In de stap laat hij hele mooie stukken zien. Mooi, met ook veel ruimte en correct. Af en toe heeft hij iets moeite met ritme houden. Dat zie je ook een beetje terug in de galop. De linker galop is iets minder mooi dan de rechter. De rechtsom heeft hij meer sprong en blijft hij beter in balans. En de draf blijft gewoon fijn bergop en een mooie houding. En heeft wel iets moeite nog met verruimen. We hebben de volgende cijfers. Stap 7,5, draf 7, galop 6,5, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7. Maakt de totaalscore van 78 punten. De score of number 12 is 78. We gaan door met nummer 13, Brecht van Galinga-Staten met Age Okkema. Age, als je zover bent, mag je weer beginnen.
We hebben gekeken naar nummer 14, Anna van Merenstaten. Een paard wat moeite heeft ook in die stap om de tact en de regelmaat te houden. Mist dan inderdaad wat ruimte en wat kracht. De draf heeft hij wel een hoog ritme. Mist hier toch wel wat lossigheid in. En de galop zien we een beetje hetzelfde. Blijft hij wat neerwaarts. Zou hij echt altijd wat meer berg op mogen. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 6,5, galop 6, houding in balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 69,5. De score of number 14 is 69,5. We gaan door, denk ik, met Age Okkema, nummer 13.
Nummer 13, Brecht van Galinga Staten. Een paard wat over het algemeen toch lijkt dat hij veel impuls en activiteit mist. Waardoor hij wat moeite heeft ook met zijn regelmaat te houden in die draf vooral. In de stap mist hij ook die activiteit. Het laatste stukje was duidelijk beter en had hij ook voldoende tact. De galop ook lijkt wat moeizaam en wat weinig bergop. We hebben voor de volgende cijfers: stap 6,5, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 6, komt op de totaalscore van 71 punten. De total score of number 13 is 70 points. Had hij al een keer eerder gedaan?
hebben gekeken naar nummer 15, de tuigproef van Theobina van het Goor. Fijn paard, hele fijne houding. Zou misschien iets meer ruimte nog kunnen hebben af en toe en wat meer zweefmoment. Maar we hebben de volgende cijfers. In de stap een 7, draf het voorbeen 7, achterbeen 8, zweefmoment 7, houding en balans 8, front 8, souplesse 7,5, impuls 8, maakt een totaalscore van 83,5. The score of number 15 is 83. 0.5. Sorry.